Yo, hallo dames en heren, vet dat jullie weer kijken naar Split Splinter nieuw video. Laat ik ook zien hoe ik een mooi bakkie pleur maak. Kijk, ik heb hier dus de waterbak gevuld. En dit is echt een mooi waterbakkie, kijk maar. En ja, ik denk dat ik de waterbak hier in ga zetten. Het is een hele klus om een koffietje te maken. Want de waterbak was niet gevuld. Dan heb ik hier de waterbak. En dan ga ik hem er netjes in zetten. Oh, daar gaat hij. Ja, bijna. Ja, hij zit erin geloof ik. Nu wisselen. Ik ga niet wisselen. Ik moet gaan wisselen ofzo, maar ja, het is geen geldautomaat. Dus dat doe ik niet, hè? Natuurlijk. Mijn bakje koffie wordt nu gezet. Kijk, dit ga ik erin doen. Dit is zo lekker. Dit is suro. En ja, dat is een beetje zoetig met een beetje honing en een beetje van alles erdoorheen. En dat doe ik eigenlijk, vroeger deed ik dat altijd en ik dacht, misschien is dat een leuke ervaring om zeg maar dat weer te gaan drinken, zeg maar. Ik vind het altijd zo lekker, zo'n bakje koffie, lekker glad en gladjes. Hier heb je het bakje koffie, die leg ik even ernaast. En dan ga ik de siroop, die ga ik dus erin doen. En je moet inderdaad niet te veel doen, want dat is niet lekker. Daar raadt hij. Het is geen vergif, mensen, het is geen vergif. Oeh. Dat was helaas te veel, maar ja, weet je, hè. Iedereen wil natuurlijk een been kwijtraken. Ze zeggen als je te veel suiker neemt, dat je dan een lichaamsdeel kwijtraakt of zo. Maar ik weet niet of ik dat geloof. En klaar is Kees. De koffie is gemaakt. Oh, dit is lekker. Ja, het was een beetje warm. Ik trok een vies gezicht, maar ik vind het lekker. Ik hoop dat jullie een beetje genoten hebben van deze video. Doe alvast een duimpje omhoog als jij ook koffie drinkt. En reageer wat jij in je koffie doet. Want dat is misschien wel leuk. Ik vind dat interessant. En ik hoop dat jullie het interessant vonden dat ik siroop in mijn koffie deed. Deel de video met al je vrienden op WhatsApp en social media. En volg me even. Linkjes staan in de beschrijving. En dan zie ik jullie bazen. Zie ik weer morgen. Doei. Het is een beetje heet.